Noise cancelling is natuurlijk niet perfect. Zelfs met hele goede koptelefoons kun je nog steeds resterend geluid van de buitenwereld horen. En dat komt omdat noise cancelling beter is bij geluid met lage frequenties. Zoals bijvoorbeeld deze ventilator. Dat komt omdat die golven langzamer omhoog en omlaag gaan. Daar heeft de koptelefoon dus langer de tijd voor om de tegengestelde golf te maken. Maar deze fietsbel, die hoorde je er wel doorheen. De fietsbel maakt geluid met hogere frequenties, dus de golven gaan sneller op en neer. En ook is deze fietsbel heel abrupt qua geluid. Dus daarom heeft de noise cancelling koptelefoon er een stuk meer moeite mee om dat te cancelen.